En het stadje van plezier bevond zich zondagmiddag in de kleine foyer van de Schouwburg. Daar werd de tweede editie van de Piel Hazenkeutel Live georganiseerd. Een bijzonder optreden was er van de muzikale familie Lucassen, die met ruim 20 muzikanten de bühne betraden. De aanleiding is eigenlijk gebeurd door Marion en Ilse, geloof ik. Die wilden een keer dat wij hier zo'n optreden, omdat het in het teken stond van de muziek doorgeven naar de jeugd. En we hebben er mensen bij van 80 jaar en we hebben er bij van 10 jaar. En als je over de muziek doorgeven hebt, dan is dat muziek doorgeven. Over het algemeen doen we dit niet. We doen alleen maar muziek maken voor de familie. Als er iets te doen is, er is iemand 80 wordt, of er trouwt iemand, of er werd 50 jaar, of ja, zo, met zo'n soort dingen dan gaan we dan de serenade brengen. Dan spelen we Lang zal je leven en 2 marsen en dat is het dan. De laatste keer dat de familie met elkaar optraden was in 1971. Ja, dat is eigenlijk ontstaan een keer ook bij de Bonte Koe. Wilbert van de Bonte Koe, dan zei kunnen jullie met de familie niet een keer de middag verzorgen? Maar toen waren we nog allemaal in goede doen met muziek maken. En dat hebben we toch een keer een hele middag gespeeld. Dat hebben we wel gedaan, ja. Maar dan, ja, dat vraagt repetitie en dat vraagt inzet van iedereen. En dat het werd iedere keer minder, hè. En zodoende. En soms dan zien we met het serenade brengen op met een man of 6 en dan gaat het goed door. Dus niet met 20 man, dat is nou 24. Dat hebben we niet altijd. Niet alleen de Pielhazen en Pielhazinnen gaven achter de présence. De aandacht ging deze middag vooral uit naar de kleinste hazenkeutels die uitbundig werden toegejuicht. Heel leuk, we hebben flink gefeest. Ja. En we zijn natuurlijk heel blij met ons resultaat. Ja, wat was het resultaat? We zijn op de CD gekomen. Oké. Ja, dus het is gewoon super. Ja. Het is echt leuk. Wat vind je nou echt het leukste? Ja, dat we mogen optreden. Ja. Dansen, springen. Het zingen. Het zingen. En jij? Ik vind dansen, want eerst deden wij niet zo goed dansen, maar nu deden wij wel heel goed dansen. En ik zag bij Jens en Mees dat die niet zo goed deden dansen. En ik wou wel tegen iedereen gaan zeggen, dans, maar dat kon dan niet. Dat de jeugd al vroeg muziek leert maken, wordt door Bruno Lucassen als zeer zinvol aanbevolen. Nou, ik probeer dat tegen ik heb kleinkinderen en die zijn pas 2 maanden bezig. En die zaten aanhoudend aan die iPad en die telefoontjes. Ik zeg, als je nou in plaats van 5 uur aan die iPad ook eens een half uur een instrument pakt. En dan heb ik ze allebei een klarinet meegebracht. En dan zien ze nou meer aan het oefenen. En bij Sandra, dat is ook familie van Wilco Sandra, die geeft klarinetles en fluitles. En dan zien ze nou bezig. En ze hebben er best aardigheid in. Want het is zo, met muziek maken, ik ben nu zelf 76, dat kun je tot op hele late leeftijd. Het moet wel regelmatig blijven blozen, maar het gaat wel, het kan wel dus.